Ja, ik loop uit. Hoi, ik ben Johan Verstreken en daarnet mocht ik hier op het podium tijdens de eerste Gulligemse Schlagernacht de domino's aankondigen. Vol nieuwsgierigheid stond ik tussen de coulissen te kijken en ze hebben mij op werk geblazen. Meteen de juiste sfeer, de nodige ambiance, een liedje in het dialect, maar daarinboven als echte Gulligemnaars of mensen van Wevergem kon ze ook perfect met een mooie articulatie in het Nederlands zingen, maar wel met een knipoog naar de Romeo's, vandaar ook de domino's. En mocht ik nu zelf manager zijn, of mocht ik bijvoorbeeld een organisatiebureau hebben, dan zou ik zeggen van, ik boek die gasten meteen voor de juiste sfeer tijdens carnavalfeestjes of andere optredens, want dit is een gat in de markt. Drie toffe P's voor de juiste sfeer, de nodige ambiance, en ik vraag me in feite wel af wie er eerst waren. Waarom hebben de Romeo's de domino's gekopieerd, of was het omgekeerd? In elk geval, deze met een knipoog, en gasten, het is ambiance. Als je een lid van de carnavalverenigingen, honderd manager, boekdunder en je ondersteunt de lokale economie. En het ziet echt tof uit, dus je hoeft je er niet beklagen. Farandolen, ambiance, handjes in de lucht, tralala. Super, gasten. Toi, toi, toi. De domino's. Niet vergeten. Domino's, Brecht, Nico en Glyn. Glyn, met de haan op beneden, zou mijn maal zeggen. De West-Vlamingen kunnen dat niet goed uitspreken, die haan. Ciao, succes.